Viel dit nou een beetje als een overwinning? Nou, het gaat niet om overwinning, het gaat erom dat we de beste keus maken hadden. Een ruime meerderheid van de steden had gekozen voor een prachtige nieuwe af te bouwen op de huidige locatie. En ik denk dat we daar heel wijs mee bezig zijn. Wat had voor hem de terugslag, jong? De slechte onderbouwing vanuit het college van dit voorstel. Als je de stikken lezen, er zit echt geen enkele financiële, bedrijfseconomische onderbouwing in. En dat vonden wij wel zo belangrijk dat wij daar uiteindelijk net mee akkoord gaan konden. En dus met het amendement van de PvdA, FNP, GroenLinks en van de PVV, dat we dat steund hebben. Viel dat als verlies? Nou, kijk, laat het duidelijk zijn, wij waren voor de nieuwbouwvariant en daar zijn we ook voor gegaan. We hebben daar ook de voordelen van benoemd en naar voren gebracht in het debat. En natuurlijk is het dan jammer dat die variant het niet gehaald heeft. Maar het is natuurlijk prachtig voor Friesland dat er wel een nieuw TIAF gaat komen. Nou is dat ik teleurgesteld ben dus dat het uitstel net helle had. Ben ik aan de andere kant, ik wil weer innomen dat er dus nou toch een uitspraak is van de stedenluid dat we met elkaar gaan voor een topsportaccommodatie. Het verder versterken van de accommodatie TIAF. Nou, dat is winst natuurlijk. En die helderheid, die duidelijkheid die er nou is. En dat betekent dus ik dat we nou full speed aan de slag moeten om andere partijen hiervoor te interesseren.